Hoewel Hugo de Groot het grootste deel van zijn leven niet in de Nederlanden woonde, stond zijn wieg hier in Delft. Hij groeide op in een vooraanstaand milieu. Zowel zijn grootvader als zijn vader waren burgemeester van Delft geweest. Zijn vader Jan had bovendien een bijzondere belangstelling voor kunst en wetenschap. Zo kwam de jonge Hugo al in aanraking met geleerden als Simon Stevin en Justus Lipsius. De jonge Hugo was erg ijverig en een echt wonderkind. Al op zijn 8e dichtte hij in het Latijn.